heet Jasper, ik ben 10 jaar en ik heb tinnitus. Ik hoor een engmakend geluid steeds in mijn hoofd. 'S Nachts maakt het me bang. In Nederland zijn er ruim 1 miljoen mensen die net als Jasper last hebben van tinnitus. Hoor mij NVVS richt zich op onderzoek, behandeling en perspectief voor deze mensen. Kom in actie en steun ons via www.stichtinghoormij.nl/ikkominactie.